kampioenschap van het KFPS 2013, zelfde kostuum. Ze komen met z'n vieren binnenstappen. Gaan ze opstellen. De fans kunnen zo dadelijk nog 1 keer hun stem laten horen. Wie van de 4 gaat het worden? Daar staan ze, kampioenen, reservekampioenen. We willen nog 1 keer de fans kans geven om ze aan te moedigen. Dames en heren, het algemeen kampioenschap. Hier is Jasper 366. Beert 411. Norbert 444. En Tjalle 454. We gaan in stap. We komen nog 1 keer individueel aan de jury en aan u voorbij. Het dak zit er nog op hier. Maar wat mij betreft, het is warm. Het mag eraf. Jasper.
Beert 411. Norbert 444. Janne 454. Ze komen binnen.
gaan we ze weer opstellen. De lengterichting vanaf de andere overzijde gaan we richting het hoogtepunt van de hengstenkeuring 2013. De Koninklijke Vereniging het Fries Paardenstamboek. Wie wordt er algemeen kampioen? Wie wordt er reserve kampioen? Voordat zo dadelijk de kampioen wordt aangewezen, nog één keer het woord aan de heer Draaier. Ja, dames en heren, algeheel kampioen. Ik denk vier geweldige bewegenaren. 366, ik wil het nog even zeggen, Jasper, het is toch een fenomeen als je op deze leeftijd dit soort presentaties laat zien. Exterieurmatig zijn er natuurlijk wel wat op- en aanmerkingen, maar qua beweging formidabel. Daar heeft zelf 411 bijna de broek aan om dat allemaal vol te houden. Een prachtige verschijning. Hij staat er pikant voor, ook een beste presentatie. Dat geldt ook voor 444. Een hengst die er elke keer weer opvalt door zijn mooie verschijning, zijn mooie uitstraling en de beste bewegingen. En ik heb ze net al even complimenten voor gegeven. Ik doe het ook even aan het publiek. Ik vind dat je hem geweldig voorgebracht hebt. Het is een prachtig mooi paard. En je hebt het laten zien hoe het hoort. Daar mijn complimenten voor. Moment is nu daar, dames en heren. Harry Draaier gaat hij nog een keer de Elfstedentocht maken om bij de kampioen en de reservekampioen terecht te komen. Licht maar uit. De spots gaan aan. Hij loopt Jasper voorbij. Kijkt eens even naar Beert. Dan loopt hij voorbij. Komt hij bij Norbert in de buurt. Schouderklopje is nog geen hand. En dan kijkt hij naar Charles. Wie wordt er kampioen? Dames en heren, kampioen Norbert 444, reservekampioen Charles 454. Met z'n allen. Dames en heren, Jan Koster, directeur van Omroep Friesland, mede in ons midden om de hulde te brengen. Voorzitter Kees Rosemond, gefeliciteerd. Willy van der Zee, dames en heren, met dat geweldige succes. Prolongatie van de titel. We nemen afscheid van die andere hengsten, Jasper en Beert. Fantastisch gedaan. Vele fans hier op de tribune. Aan de aandacht uit. Maar opnieuw de kampioen Norbert 444. Willy van der Zee in Sint-Jacobi-parochie. Met tranen in de ogen staan ze daar weer in het midden. Krijgen de hulde. Opnieuw kampioen. En een geweldige reserve kampioen. Challe 454.
gefokt bij de familie Wijbenga-Meijer Veenwouden. Felicitaties van de KFPS-directeur Its Hellinga. Juryleden Harry Draaier, Louise Hompe, Jan Hendricks feliciteren. Fotografen maken nog even een prachtig beeld. Voorzitter daarbij Jan Koster van Omroep Friesland, die de hele dag live heeft uitgezonden. Fantastisch. Fokkers-eigenaren blijft u even staan. Leden van het protocol treden terug. We gaan een plechtig moment beleven, dames en heren. Aan het slot van deze geweldige 3 dagen hengstenkeuring in Ljouwert, in Leeuwarden, gaan we de kampioen eren en huldigen met het volkslied Het Wilhelmus. Mag ik u verzoeken allen te gaan staan. De National Anthem of the Netherlands. Kampioen Norbert, reservekampioen Tjalle. Mag ik iedereen weer verzoeken plaats te nemen op de lounges, op de tribunes. Fokkers-eigenaren, wilt u weer plaats maken? Het zou mooi zijn. Dan staan ze daar zo mooi bij elkaar, dames en heren. Meneer Rosemond, kijk even uit. Dames en heren, ereronde voor de kampioen en dan komen ze samen nog een keer. Het is aan u. Laat u nog 1 keer horen. Het enthousiasme, het geweldige publiek. Hier is de kampioen, Norbert 444. En de reservekampioen Tjalle 454. We gaan ze nog 1 keer toejuichen. En dan doen we hier op de lange zijde voor Norbert. En dan op de korte zijde Jurgen Arstoe. En de Lages. En dan achteraan laten we eens horen. En die hoek. En dan nog 1 keer met z'n allen tegelijk.
dames en heren, richting de uitgang. Reservekampioen Sanne. Fantastisch gedaan, dankjewel Sanne. En de kampioen Norbert 444. De laatste melding, dames en heren, is een einde gekomen aan de hekstekeuring 2013 van de Koninklijke Vereniging de Fries Magnus Sandboek. U was een fantastisch publiek en we zien u volgend jaar weer terug. Nog even gezellig nablijven, nog even richting de sethouders. Wat mij betreft, tot